De Dordtse basketbalvereniging Dutch Windmills is failliet en stopt per direct. De club die op het hoogste niveau in Nederland uitkomt en al was geplaatst voor de play-offs, had al langere tijd financiële zorgen. Ja, dat is natuurlijk ontzettend jammer. Hè? Dordrecht is wel een stad die naast een breedtesport ook graag topsport in zijn stad ziet. Wij als gemeente hebben eigenlijk een beetje aan de zijlijn gestaan. Maar de business case die onder heel het verhaal heeft gelegen, die heeft blijkbaar niet zo gewerkt dat het financieel allemaal haalbaar was. Dus financieel zijn er heel veel schuldeisers waardoor de vereniging nu uiteindelijk omvalt. Afgelopen weekend leek het er nog op dat door een sponsor, Jack Casino's, in ieder geval het lopende seizoen zou worden afgemaakt. Maar het bestuur van de Dutch Basketball League had er geen vertrouwen in dat de financiële problemen zouden zijn opgelost en heeft dus besloten de windmills uit de competitie te halen. Waardoor het doek definitief is gevallen voor de basketbalclub uit Dordrecht. Waar mijn zorg nu vooral zit is de samenwerking die er was met Roic. Dat die vereniging die in de breedtesport heel goed actief is, dat die dadelijk niet de dupe wordt van faillissement. Daarnaast zijn we met Rotterdam en Den Haag een overlegger over allerlei topsportevenementen. Dus we moeten in dat overleg goed gaan kijken wat het betekent voor de topsport in Dordrecht. Het is jammer, want sportief ging het de ploeg die gecoacht wordt door oud-NBA-speler Geert Hamming voor de wind. De ploeg stond vijfde en was al geplaatst voor de play-offs. Alle resultaten uit de tweede seizoenshelft worden nu geschrapt, waardoor de competitie met 9 clubs verder gaat. Het bestuur van de Dutch Windmills heeft vanmiddag de selectie ingelicht en kan pas in een later stadium reageren.